In het 22-jarig bestaan van de Frieske jeugdbraasband is er al op een soort plakken spelen. Maar het concert Joet in Koudem is uniek. Uniek omdat de braasband ophoudt, nood er geen subsidie meer van joen wordt. Van de morgen is er hut werken aan een passend afscheidsconcert. Dit net alleen nog de leden van No on mij doggen. Het is prachtig dat ik mensen zag van 1987 werd. Ik ben trouw van de allereerste versie. En van de laatste band van de laatste 2 jaar ben ik was. Dus het is een feestdag, maar het is natuurlijk ook wel een beetje een trieste dag. Het leeftijdsverschil in wat eens een jeugdbraasband is, wie Joet behoorlijk grut. Ik ben Jan Krol en ik ben 16 jaar oud. Marten Grond, 44. En beide missen zij wat naar Joet. Het is wel iets van Friesland en ik vind het wel jammer dat het ophoudt. De jeugdbraasband heeft natuurlijk wel een stukje van mijn opleiding budgetten. Dus, en dat is het jammer waarom altijd nou stopt. Want ja, die opleiding houdt nou van een heel soort jeugdige muzikanten op. Het verdwijnen van de Frieske jeugdbraasband is in de eigen van deze mensen duidelijk een minnezaak voor de Havabra-cultuur in Friesland. Dus volgt er een oproep. Laat de mensen, de gemeente, de provincie en het Rijk benaderen en beïnvloeden dat de blaasmuziek leven blijft, maar dat men daar een heel soort in investeren wil, want muziek is een ambacht en dat moet men ontwikkelen. En de binmeesken die het misschien tien beter weten in hoop houden. Zo eigenlijk zou wijzen maar dat particuliere initiatief de handschoen oppakt.